Zo ligt je verkeerbloemen. Ik weet niet of ze nog bloemen wordt. Maar ik denk dat we die beter kunnen verblijden met lekker te drinken. Voor de kern, hè? Ja, precies. Dames en heren, Richie Box met Heigelijn, best doe dat. Applaus! Ik heb al af weg natuurlijk gewoon even lopen, hè? Schoortvuur. Dankjewel. Smakelijk. Nico Rademacher. Maar onze vierde artiest. Kien natuurlijk ook om lekker te drinken. Ik weet niet of er een patroon ontstaat. Maar Nico heeft gezongen Gelen met Afstand de Beste. Applaus. Onze vierde finalist. Wallongen, Tukor, kom hier. Oh, dat hebben ze nu wel nog aan. Goed, dat geeft Max aan het team hakken. Ben ik wel onder de indruk in ieder geval. Dames en heren, ook een hartelijk applaus voor Wallongen met Nu Kom Ver Echt. Maak nu doen het een stuk leuk vindt. Kevin, steun ook aan de ziekenhuis klaar. Daar verdient natuurlijk ook een daverend applaus, maar wacht nog even uit tot het er hier is. Bedankt. Dames en heren, Kevin met Gelijk Goed. Laat het smaken. Maak nu een stuk wils. Mag ze beide kijken af. De Rob van Londen gewoon nog een keer de veugen. Die mag even de bloem kunnen ontvangstnemen. Mijn naam is Irene. Ik denk dat we gauw moeten klappen, zodat Irene dat toets ook gebeurt. Met het is er weer. Oh, die Chris hier ook heen. Het is voor Irene. Weg te worden niet opletten. Maar. Applaus. Onze negende finalist waren Kevin en Michelle. Tweede Constance. Daar zijn ze. Of althans Kevin. Oh, Michelle en Lotterie. Kom even naar voren. Dat je even ook natuurlijk een applaus in ontvangst kunt hebben. Met gaan lekker te drinken en uiteraard een bloempje. Ja, zo heet dat. Dames en heren, een hartelijk applaus voor Kevin en Michelle met Du bist een briefje meer klein. Nummer 7. Wat is mijn nummer 7? Ben ik dat? Och beneden, och, excuus. Waarom zeg je dat niet meteen? Dames. Sorry. Kom even naar voren, gezien dat we hier zien. Excuus mensen, excuus. Ik wou het even vergeten. Maar dan doen, dames, kom. Dan ben ik echt dubbel en dik. Een hard applaus. Wie het opkomt en wie het ontvangen van de kleur. En wie de aanstaan voor ons. Blijf klappen. Je moet niet fout goed maken. Klappen. Ja, door. Doe ons. Bedankt voor de oplettende kijker. De laatste is een standaardwoord. De snaken, Jelle en Stam met Gelijk door Wil voorzien. Kom de veugen. Hartelijk applaus voor de snaken met Gelijk door Wil voorzien. Verwacht even weg. Ik ga ook lekker te drinken. Cool uit. Applaus voor de snaken. En nu is het belangrijkste moment, denk ik, van de ganse avond. We moeten natuurlijk onze jury bijhouden. Maar voordat ze hier overgaan op het daadwerkelijk uitroepen van de winnaar van dit GVK, moeten we natuurlijk hun ook bedanken. Dus ik wil graag vragen of de jury, de ganse jury, even naar voren moet komen. Ze komen even allemaal deze kant op. Ik weet niet hoe ze allemaal zien. Hoe staan ze allemaal achter ergens?
naar de zijkant en de voorkant en de achterkant, ik weet het niet. Ik pak nog even de microfoons. Even kijken, dit wordt een microfoon. Ik geef je dat was een microfoon en verwacht we nog even op de armen. Het doel dat even kiezen in jury is natuurlijk. Ja, die moeten alles zorgvuldig doen, dus ik ga dat wel met horen. Oh, zo, dat heeft het. Dan de tweede. De derde. Kom maar even de vorige. De vierde. De vierde. En de vierde. Dames en heren, ik denk dat we ook onze jury natuurlijk een fantastisch applaus mogen geven. Voor alle mogen. Geef een applaus voor een bloemetje, uiteraard, voor de dame. De heren hebben een andere versnapering, dus weg me dat hij even doorlopen natuurlijk. Maar natuurlijk, mag ik niet zeggen. Natuurlijk. Kijk de zaak. Daar zit gelukkig wagen in de zaak. Uiteraard wil voor onze jury, ook namens de organisatie van het GVK en de FIFA, wil voor ze hartelijk bedanken. Dus bij deze met een lekker flesje wien of een bos bijvoorbeeld. Maar de belangrijkste vraag is natuurlijk, zit je tot een oordeel gekomen? Samen met de stukken van u. Ik moet zeggen, de kwaliteit was heel erg goed. We zaten kort op elkaar. We hebben dus even flink moeten stijgen en we zijn goed gekomen. En we rijden in een uitslag 1 tot en met 3 op pakket gemaakt. En toen kwam de zaaljury. En die hadden toch ook invloed op het resultaat. Niet op nummer 1, waar de zaal en de vakjury het volledig met elkaar eens. Maar nummer 2 en 3 zink je af in. Dus fijn met je stem en een applaus voor jezelf. Applaus! Het blijft nog iemand. En uiteindelijk komt er toch in de top 3 uit, de gezamenlijk dus bepaald is. En op nummer 3, het deetje. Nu gewoon weer echt van Lonneke. Applaus! Lonne proficiat. Verlichte oorkonde. Derde prijs. Applaus voor Lonne Kielen. En we gaan, komt u het liefst bijstaan. En we gaan verder met nummer 2. Confetti Mode Chardonnay. Applaus! Over de oorkonde met de tweede prijs van het GVK. Mout! Ja, ik geloof dat bij elkaar wat toen ik al verteld, maar ja, toch kunt u er nummer 1 doen op een gegeven moment. En dat is dus heel geleerd. Dus doe dat. Richie Max. Richie Max, de winnaar van ons GVK 2021 met de slager, de kleinste slager van 2022. Applaus voor Richie Max. En speciaal op verzoek. Speciaal op verzoek. Mout, mag ik dich vragen als oud-deelnemster om, en winnaar uiteraard, om de trofee aan Richie te overhandigen. De kleinste slager, Richie Max, met eigen naam, best doe dat. Richie, wil ze nog een keer voor ons zingen, alsjeblieft? De mag Steven. Ik hoop dat mijn stem het nog deed. Ja, klinkt vast wel goed. Ik heb zo'n hoesmiddel met mijn keel. Spiegoed. Ik heb hem snel op.
Eén moment. Doe het voor zichzelf. Dubbel controle. Wil ze, volgens mij moest ze deze microfoon hebben. Hebben ze een idee? Dat is een goed bestemd. Oh ja, dat kan goed. Alsjeblieft. Get je man! Ook wij besturen. Het liedje met de meeste akkoorden. Ja, dat ook, ja. Bedankt aan Jos.